De zeeën is een bijzonderheid in Nederland. Er binnen maar 4 peerkers. In 2009 deed de zeeën na lange tijd weer op in het Lauwersmaargebied. Er ontstond een peerke en een jaar later weer een aai. Maar dat kwam net uit. In 2011 wie het wel raak en is er een jonge zeeën binnen. Die een skofkelien nog signaleerd is bij de Zuidlaarder Mar. En dit hier kwam er alweer een nijjong uit het aai. Die dringen worden mat voordat het best uitvleent. Want door het dringen kan deze bijzondere vogel haar hele leven volgen worden. Dit ligt erop of net? Ja, dit is alles wat dan buizert of een wikkeltje. Meten is weten in dit geval. Dus er wordt in alle gevallen wordt alles wat dus nu zichtbaar is en alles waar je bij kunt, wordt nu gemeten. En op grond daarvan wordt er bepaald of je nog te maken hebt met een vrouw of een man. En of je te maken hebt met hoe oud de vogel is. Bijzonder, ik van Jem. Ja, dit is... ja, ik heb in dit bos in het nest ontdekt. En toen stond ik al op een hassen dus maar van... nou, het kist als net leeuw en dan hier letters is er op het nest zitten. Te brieën. Nou, dan zie je het echt met die zin van... en dan moest je zelf wel eens kniepen.